zijn hier bij het beginpunt van het RBK-stadion, het beginpunt van de spoorlijn Hekkelhond-Wekloo. Het is een spoorlijntje van de voormalige Axo-spoorlijn. Het is 2,1 kilometer lang en daar kunnen mensen gebruik van maken voor of met een pomplorry of met een spoorfiets overheen te rijden om te ervaren hoe het is op het spoor te rijden. Iedereen kan er gebruik van maken, ja. Alleen nu is het probleem hier in het Wekloo dat we de afstand daar niet hebben. Anders kunnen ze zelfs midden invliegen. En mensen met een beperking kunnen hier nog gebruik van maken. En wordt er veel gebruik van gemaakt? Groepen jongens of hebben vrouwen ook genoeg spierballen? Nee, het is gewoon voor de kleine groepen, voor mensen van gezinnen. Om daar juist de ervaring op te doen. Juist mensen met veel groepen, hoewel het niet hebben. De kleinere groepen die op de belevenis van het spoorfietsen te ervaren niet om het extreme geweld te laten exploderen zo. En Tijn, wat heb je net gedaan? Nou, ik heb gepomploriet. En wat is dat? Dat is zeg maar op een soort van pomp. Moet je dan heen en weer pompen. En hoe voelde dat? Zwaar. Liet papa jou aan het werk doen? Niet de hele tijd. Af en toe kon ik ook wel even zitten. En je bent hier op vakantie of niet? Ja. Vertel eens, wat heb je allemaal gedaan hier in ons mooie Twente? Ik heb vooral veel op de camping gefietst en gespeeld. Dus je had de spieren getraind voor vandaag? Ja. Precies. Kun je alle vriendjes aanraden om dit ook te gaan doen? Ja, heel erg. Het spoor was het spoor van Gols, Gels Overijssel Lokaalswegen. Dat ligt al vanaf 1884. Het was bedoeld om kolen en erts uit het roergebied op te halen. Dat was voor Hengelo en Enschede bedoeld. En daarna kwam in 1936 ook daar naar de zoutwinning erbij in Boekelo. En werd ook zouttrein hier overheen gereden tussen Axo en de Hengelo-Enschede spoorlijn.